Zullen we eens even zien of we die oude bedlook een beetje voort hebben? Want dit is wel... Oude bedlook? Oh my god, zal ik nou een beetje pipi lang? Sama? Vinger in de neus. Ja, dat is wel. Goed zo. En nou de high five. Goedemorgen, een nijendij, een nijvlog. Ik ben weer druk dwaande mij setjes klein uitlezen. Want wij hebben het opnemen van gifjes. Dit hebben we proberen tegelijk met de fotoshoot te doen, maar dat is toch niet helemaal slagen. De foto's winnen gelukkig wel slagen, maar de gifjes net. Nou, een gifje is steeds maar een lied filmpje die is ja, in de vlogs onderin. Dat is juist me wel eens saviezen van abonneren of een toen kom hey of zo'n soort. Dat zijn gifjes. En nou, die winnen dus een beetje misleren. Dus we zijn die willen toch nog even oerdaan. Dus waar hij deze klein uitzocht. En ik zal je hem heel eerlijk vertellen, ik hier al van alles uitzocht. Maar er zit heel veel green bij. Want green is toch wel een van mijn favoriete kleuren om te dragen en ook voor de band. Maar wij gaan de gifjes opnemen voor een green screen. Nou, dat is dan net heel toek. Want Ildo heeft bijvoorbeeld dan een green shirtje, maar dan is just haar hele bovenlichaam net just alleen een rakje en hollen. Dus dat is net al heel de bedoeling. Dus ik ben toch ook hier naar een beetje peersblauwig. En een beetje roze. Saxie setje klein haak in een maand. Die neem ik mee. Want die maand uit squallen wij voort eigenlijk mee. En dan kan die daarvoor verklaren. Jelke komt wat later. Dus deze set laat ik je lezen. Die maakt eerst nog werkje. En zodra die klaar is, dan gaat hij douchen, omkleden en komt hij echt in layout. We gaan de gifjes namelijk opnemen in de Grutte Studio bij Omroep Friesland. En Ildo lijkt nog een bedje, dus die klaar ik aan. Zodat hij van buiten komt, krijgt hij dit aan. Peers met roze zakjes en een mooie gekleurde legging. En ik zelfs nog dit aan. En in plak van een green jasje, de eerste kleurlijn hier, wordt het een blauw jasje. En ik zit nog in twijfel als ik ja, dit setje onder of misschien peers, maar een beetje zo'n jasje in het oranje. Of beide. Dus ik doe in ieder geval eerst dit aan. Jaren giet ook mij. Die had ook een heel mooi shirtje. Een beetje roze met blauwe opdruk. Zaken die had dus een shirtje met een beetje peers en blauw. Dus dan matcht het alweer wel weer mooi. Daar hou ik van, hè. Dus ja, Ilde lijkt nog mooi op bed. Zaken die komt aan ze vanzelf. En Jaren wordt bracht terug uit mem. Dus ik ga nog correct even een jaar hoe ik het hier om mezelf in de vallen kleed te maken. Dus ik ga dat onderzoeken. Ik ga even mijn hier doen en mijn make-up doen. Dan, als ik klaar ben, hel ik Ilde van bed, maak ik die klaar. Nou ja, en zoals ik zei, Jaren en Zaken kunnen dan daar bij de omroep wel gaan klaar. Maar ik neem wat hier spul mee, dus dat slag het wel. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat het worsteel komt vers goed. Ik ga wat dingetjes opschreven wat we willen. Zoals ik zei, van nou, vingers naar beneden van abonneren, toemkes omheen, misschien een high five. Ik ga een kopje mee, koffie drinken. Nou ja, zo bedenken we misschien te staande direct nog wel wat. Vers wel. Dus dat gingen we doen. En ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Eerst van dit naar dit. Nou, dit is wel cool, denk ik. Beetje. En ook zonder jasje. En ik had dus nog een oranje jasje mee. Ik heb altijd nog weer dat shirt. Dat moet wel goed komen. Ja, ik zal even mijn hier en make-up doen. Ik heb alles al een beetje uitstaald. Tada! Dus ik zal zo even zien of ik hier nog wat van mij te Ik had al zo'n paar dagen een ontstoken eeg. Ik moet zeggen dat het mijn jonge taf valt, maar wie hield hij dik en tredderig. Net dat het zeer maar het zeggen net uit. Maar hier is wat minder redelijk. Dus nou ja, ik zal zien dat ik het nog een beetje voortmoffelen kan. En anders is het wat het is. Hè? Ik bedoel, ja, ik ben echt maar gewoon een mens. Dus no problem. Maar voor de gifjes doe ik toch even mijn best. Dus ik zal eens even dit daarop doen. A few moments later. Nou, het begint eerder. Maar ja, het huishouden gaat echt gewoon trouw. Dus ik zal het nog even een nieuwe lading wask inladen. Dus ik even van het ene uiterste in de orkest. Zo. Ja, uiteindelijk ben ik echt gewoon mem en huisvrouw. En vlogster, dus alles wat trolkoor. Ik zal verder. Nou, de krul zit erin. Die let ik correct in de oorkwalie voordat ik de vingers er terug heb. Dus net om te denken van, gaat ze nou zo? Nee, nee. Ik moet eraan nog even
Maar de vingers erop, maar laat me handen. Ik zal eerst een bak koffie en dan zet ik Ildo draaien, zet ik die kleermaatje en dan dit nog even fatsoeneren. Yes, yes. Wat zei je? 12 voetjes. Ben er al je vogeltjes? Ja. Oh ja, mijn shirt ja. Nou, ze liet ze mosjes ook weer wekken. Maar haar out of bed look. Krullenbal. Krullenbal. Ja. Is weer een kleedje aan? Ja. En was dit een schoentje? Mijn hand is heel vies. Ben je handjes vies? Nou, dan maken we die wasje. Nou, valt dat, maar dat kan wel. Er was gewoon handjes wasje, denk ik, hè? Ja, fietsen is ook leuk werk. Ja, doen we dat? Heel vies. Ja man, helemaal vies. Getsie, Terry. Boete aan. Van boeten. Nou, sure. Ildo is in de klein. Zaken die is al betierd, dus die komen al omklaaien. En ja, daar komt er gewoon. Hallo. Jongens, rennen we een keer voor op een planning. Ik wil lekker. Hoi Jara. Nee, daarom. Dat komt perfect uit. Mem helpt die zo weer met die schoenen in hier. Of net? Ja, die hier met al. Dat zit wat nu weer aardig. Hé Hilda, ze mem die hier nog even de en een ketting en een ringje had mem verdiend. Oh, zaken ze wat Hilda ont, denk ik. Doei. Hoi Jara. Hoi tante. Ik ga die tas mijn spulje. Wil dat als die hier al klaar was, of daar? Maar ik heb niet net echt uit. Nou, shit, was net van maar naar de bad komen. Zal ik Hilda hier nog even. Zullen we eens even zien of we die out of bed look een beetje voort hebben. Want dit is wel... Oude bed look. Out of bed. Krijgt u bed hier? Dat bedoel ik nou. Krijgt u bed? Beetje weer, hè? Ja. Is dat koud? Ja. Oh no. Is Hilda die gele? Lokkes. Ja. Mooi toch? Nou, even erin zitten. Kunnen we eens kijken wie die gaan? Tja, we stonden eens wat hier al in zit. No. Wat is dat al hier? Wat zit daar al in? Let me even zien. Er zit echt een sky in. Ja, dat bedoel ik. Dat bedoel ik, hè? Oh my god, zal ik nou een beetje Pippi Langkous? Sama? Hi, Pippi Langkous. Ik ben dat kleren. Nee, dat ben nog net kleerschap. Dat ken ik zo snel. Dus wie is nog een nice shirt, hele Jara? Ja. Super mooi. En hij broek. En hij broek, let me zo'n shirt. Oh, vet. Heel, ja, maar even zien. Wauw. Cool. Super leuk. Nou, ik zal dit even verder al uitje. Ja, jongens, ben je kleren te gaan? Kom maar jullie. Jasso, Gerrit. Sjuggers. Op het rut. Kom Jan. Ja, ik weet wel iets. We gaan op mij. Ja, ik weet iets. En we binnen bij de omroep. We gaan er binnen. Je het automatisch hier? Ja, ga er maar in. Nou, ik ben benieuwd wat de gifjes worden. Ja, ik denk in de achterste. Oh, shit. En wat staat er? Wat staat er boven? Met een beetje stil wezen. Staat stil dat ze binnen het opnemen. Zachtjes wezen. Maar we helemaal naar de achterste studio. Altijd goed is. Nee. TV-studio in. Oh, hier is ook een greenscreen trouwens, zeg ik. Even zien het halve hier is, ja. Oh. Ik denk hier is wie een greenscreen, die mag haar toch? Ja, hier is het. Hier maar we wezen. En hij gaat hierop zitten. Ja, die wil je toen ook, hè, op deze bank. Ja, En ik ook. ja maar Barteleboese. Echt? Ja, maar Barteleboese hebben we hier ook in, hè. Maar, ja. Ik zal even appen dat we er binnen. Ik heb nog wel even een bordje. Een prinsessenbank, Hildo. Oh, zit straks. Ja, met goud en met al die glitters. Oh, heel mooi bank. Ja, zus dat. Zit al je glitters op, zus dat? Ja. Ja. Wat was het al je ervan? Tom, kom heen. Ja? Die. Ja. En ik wil sowieso ik hier straks in mijn jaren dan. High five. Oh, dat is ook wel leuk, ja. En die. Want ik Su. Ja, misschien bij hem zo door. Ja, dat is wel leuk. is dat. Of zou ik gewoon en een foto rennen. Als we Zo. dan doen we zo. Denken we echt van. Dan denken we zo. Dan denken we Dat die weg wou op een TikTok. Dan denken we zo van. Oh my god. Ja, tante dan raden dan. Ik doe nooit raar.
Die kunnen we dan heel Haha. Zaken doen ze in mijn kant. Haha. Aan de kant. Was het in de lens? Wat doen ze? Wat doen ze? Ja, zaak. Nou, en dan een beetje, zaken ook een beetje meer. Nou, niet. Ja. Michael. Doe maar staan snack, ja. Zo komen er even door. Actie. En dan een knuffel. Oh. En nou troost Jara even een kist halen. Zaken. Oh, stop. Nog een keer. Ah joh, en niks joh. Oh. En dan doen we nog een keer, maar zo mooi als dat hier in de middel. Oké. En dan draai je achter en rond. Hou maar. Ze maar mee naar de mensen. Maar liet stapje hierheen. Liet stapje hierheen. Ja, zo. Zo heel lauw. Oh, ja. Oh. Zo? Dat is met de volle denk ik. Of is het oké. Wow, zit je er bovenop? Nou, toch eens een tomke omheen. Toch eens 2 tomkes omheen. Goed zo. Zeg eens goed in de lens. Of zo. Handje. Of we hem. Zwaaien. Is ik laatje? Ja, goed. Ik doe het nog maar eens een keer. Is just in de lens. Nou, oké. Maar zie je, het is zaak. Waar zit ze nou hier? No get. Mama. Mama. Je staat vlaggen. Stik bij. Oh, stik bij mij maar op. Wat doe ik films gewoon? Zet maar mee. Kop. Oh ja. Kop. Het koffie. Mooi. Ja. Alles is erin. Ja. Dit is bonnet. Alle emoties. Ja, laat mij gaan. Actie! Heel goed. Nog een keer? Ga ik nog even luisteren. Nog een keer? Ja, heel de troot die eruit. Ik word grappig. Actie. Vinger in de neus. Ja, dat doe ik. Dat Goed zo. En nou de high five. Snel te behouden. Ja, nog maar hard. Jelke is direct inmiddels. Hi. Wordt wat? Klussen? Ja, best. Nou maar hard, hè. Hij is hier. Wat met hij doen? Toemke om... Leuk. Nee! Nee toch? Wat met hij doen? Ja, saaiheid. Ja, Sa had dat. Poppie. En zo? Ja. Sa? Van Jirre? Toch? En hij is er. Maar we
Kijk dat. Oh ja, nou, dan ken dat heel vaak. Die broeken zijn heel vaak. Ja. Lekker, ja. Hij is het choc met zane. En een koffie. Er is niks meer rond te doen, hè? Nee, dat is toch mooi, dat lacht Ja. ik hartstikke goed. Dus dit is echt super goed knippen. Ja, van mij heb ik gehoord, ja. Grappig. Oh ja, alles alweer erop. Samen kleren, hè? Ja, tevreden? Ik heb een foto maken. Gifjes, hè? Hij heeft ook al kleren, hè? Ja. Ja, tada! Iedere Zaken. Ja, En die zijn Jara. Jara, al je kleren. Hier zijn we op naar Broeksterwoord. Grutte studio. Je hebt tante Ilse en mem Tomke toen opnam. Grut, hè? Die zijn grutte van Sandwich. Ja, joh. Ja. Lijkt het wel mooi doorsvlieren, Jara, hè? Een doorshal. Ja, dat is net een greenscreen, maar een bluescreen, ja? Oké, dan kan ik weer net in mijn blauwe jasje ervan, denk ik. Nou, kom joh, we gaan huis. Tot zo. Otsa. Doe eens behind mij. Doe eens. Ja. Ja, best. Doe leven. Ja. Wil mij straks mijn tablet brengen? Brengen. Waar? Gost de Beppe daar? Oh. Ja, dat is weer. Het is dit. Oké, nou. Wie kom ik wel bij Beppe, ja? Ze wil weer naar Beppe natuurlijk. Nou, wij gaan op naar Broekster. Wat? Jara gaat met mij en Saker riet mij mij. En dan geven we even een bakje koffie dan bij. Ja. Beppe. Ja. Shit. Foto's. Even zien, ja? Maar even naar die zaal sturen. Dit is in van zaken. Zaken. Is. Wel grappig, hè? Ja. Hildo en ik. Mijn zaken. Nog een. Dat winnen ze. Hildo action. Mooi. Maar Jara op de foto was, hè? Ja, man. Een goeie. Hey, Lois. Hoi, Famke. Hè? Waar ben dit? Oh, dat weer op het scootje. Oh, lekker. En we zijn weer thuis, jongens. Ik zet de mand even uitpakken. Ik zet de droegen nog even onder zetten. Tweede ronde. En dan zet ik aan zijn etenkleermaatje. Ik ga lekker vers pakketje. Chicken masala, volgens mij. Dus ja, ik zal nog even kipfilet aanhalen. Dat hier ik alleen nog in de vriezer. Nou ja, ik vind het is toch handiger als het onttijd is. Dus die zou dat even zo aanhalen. Die maar lekker eten. Nou ja, wie gaan jullie gifjes maken? Ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. Je ziet mijn kwarten wel onder in de vlogs voorbij komen. En dan staat er wel bij abonneren of toppie of zulke soort dingen. Maar het gaat heel vlot. Ik bedoel, ja, we hadden ook een keer eerder, dus dat is wel handig. Dan wist ik een beetje wat hij te wachten stiert. Dus ja, ik ben heel nieuwsgierig. Hey, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net, de chillen te downloaden van die tablet was. En